Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland in dit kustmarathonweekend. En dit is het Zeeuwse nieuws van deze zaterdag, de 5e oktober. Het is kustmarathonweekend, het zal u niet ontgaan zijn. Vandaag is het de beurt aan de wedstrijdlopers. De start voor de wedstrijdmarathon in Burghaamstede, klokslag 12 uur. Kijk, ze is weggaan. Ruim 2000 atleten die zich ingeschreven hebben en de wedstrijd is van start gegaan. Dit is de te kloppen man. Hij heeft een wildcard gekregen van de organisatie. Mohamed El Morabiti uit Marokko, 32 jaar. Maar hij verschuilt zich achter een groep van 14 atleten waarin Zeeland goed vertegenwoordigd is. Met onder andere Erwin Adan, Erwin Harmes, Tim Pleiten, Huub van Noorden en nog veel meer Zeeuwse atleten. De wedstrijd brandt pas los aan het einde van het strand. Er is dan een kopgroep van 14 man die inmiddels uitgedund is. En dan is het onder leiding van de Marokkaan, van El Morabiti, dat het tempo opgevoerd wordt en uiteindelijk deze twee mensen overblijven. Het zijn Ricardo Sint-Nicolaas uit Oude Tongen en zoals gezegd de Marokkaanse atleet. Die niet veel kopwerk doet, maar steeds in het spoor van de koplopers blijft. Hier bij Domburg, ongeveer na 35 kilometer wedstrijd, nog even een versnapering, even wat water, want het zijn warme omstandigheden. De twee zijn aan elkaar gewaagd, maar pas in de allerlaatste fase, het laatste stuk strand, loopt de Marokkaan weg bij Ricardo Sint-Nicolaas, die vorig jaar tweede werd en nu opnieuw tweede gaat worden. Hij kijkt nog één keer achterom, maar hij hoeft niet te wanhopen. De winst in de 21ste editie van de Kustmarathon Zeeland gaat naar Mohamed El Morabiti, 32 jaar uit Marokko. En hij komt binnen in een tijd van 2 uur, 39 minuten en 8 seconden. En hij heeft uiteindelijk 14 seconden voorsprong op Ricardo Sint-Nicolaas. Hier in het zwart in het midden van het beeld de vrouwenwedstrijd Marijke de Visser uit Amsterdam, maar geboren en getogen in Achterkerken. Ze is van oorsprong baanatlete, maar heeft zich de laatste jaren ook toegelegd op het lopen van marathons. En nu doet ze voor het eerst mee aan de kustmarathon en ze komt eigenlijk niet in de problemen. Met een voorsprong van bijna 10 minuten op Laura Kleinepier uit Middelburg wint Marijke de Visser in 2:58:58 haar kustmarathon. In Dishoek wordt er dit weekend gewerkt aan een bijzonder project. Wij zijn hier in Dishoek digitale scans aan het maken van de kustbatterij. In principe maak je een hele berg foto's digitaal en dan gaat het via een app, wordt het in 3D gescand en dan krijg je een 3D-projectie op je telefoon. Uitzonderlijk is dat de scans niet worden gemaakt door archeologen, maar door militairen en veteranen. Zo nu en dan heb ik een beetje ruzie met de digitale gebeuren op de telefoon, maar het lukt over het algemeen wel. En dat scannen helpt ook bij het verwerken van wat ze hebben meegemaakt. The work that we do is very meditative, but also the other veterans that are here, interacting with them and sharing our stories, it helps in recovery. Heritage work, it is very good for helping soldiers with recovery. Uiteindelijk hoopt de organisatie genoeg geld in te zamelen zodat het 3D-model online gezet kan worden, waardoor mensen digitaal door de bunker kunnen lopen. Op die manier is de belangrijke geschiedenis van deze bunker in Dishoek voor iedereen wereldwijd toegankelijk. Ze worden pas onthuld op Coming Out Day volgende week, maar het valt al wel op. Bij het stadskantoor in Middelburg zijn 2 regenboogbankjes neergezet. Een moeder uit Middelburg, wiens zoon homo is, nam daarvoor het initiatief. Middelburg is ook regenboogstad. Dat wil zeggen dat de stad zich sterk maakt voor de acceptatie van LHBTIQ+-personen. Ik zou later uitvinder willen worden. Dan zat je goed vandaag in de bibliotheken van Goes, Middelburg en Terneuzen. In dit weekend van de wetenschap konden kinderen daar proefjes doen, met van alles experimenteren en suikerspin eten. Ik ben hier nog maar net en ik heb al ketting gemaakt. Ik heb ook al met vrachtauto's gereden. En straks ga ik nog slijm maken. Oma! En zo experimenteren de kinderen lekker nog even door, want er is nog genoeg om uit te vinden. Ik zou willen onderzoeken hoe we meer bomen kunnen planten. Een zachte autowiel die kan over scherpe steentjes rijden. Eigenlijk zou ik wel meer over de oceaan ontdekken. Hoe je naar Mascara reizen.
De vlaggetjes in de binnenstad van Terneuzen hangen al op, want vrijdag wordt hier de nieuwe sluis geopend. En de gemeente wil dat alle inwoners dat mee gaan vieren. Er zijn volop activiteiten, zo wordt er in dit voormalig kledingpand gelasergamed. Maar er is ook een groot gezamenlijk diner, er zijn muziekoptredens en er is volop kunst. Zo verschijnt in de binnenstad al langzaamaan een fototentoonstelling op de ruiten van lege winkelpanden. Want hoewel de nieuwe sluis net buiten het centrum ligt, is het de bedoeling dat feestvierders massaal na de opening naar het centrum komen. De nieuwe sluis stopt niet bij de plek waar die nu ligt. Hè. Het is natuurlijk ook de toegangspoort voor de havens van Terneuzen en van Gent. En dat willen we ook gewoon met onze inwoners vieren, om die echt gewoon naar onze stad te halen. Want het gaat over meer dan alleen maar de plek van de sluis zelf. En voor dat feestje trekt de gemeente graag de portemonnee. Het budget is €100.000. Nou, we vonden het voornamelijk belangrijk dat we iets konden neerzetten waar al onze inwoners van mee konden profiteren. Dus ook alle evenementen, alles wat georganiseerd wordt, is ook allemaal gratis toegankelijk. Dus eigenlijk alle onze inwoners die kunnen daar, maar ook van buitenaf. Hè, dus ook bezoekers, toeristen, iedereen kan van mee profiteren van wat wij allemaal te bieden hebben volgende week. Als het aan de wethouder ligt, is deze winkelstraat dus vrijdag en zaterdag gevuld met mensen. Daar gaan we wel vanuit. Hè. Natuurlijk, we hebben zo'n prachtig programma, dus we gaan er gewoon vanuit dat het Terneuzen helemaal vol staat volgende week. Het beloofde een prachtige dag te worden voor de kustmarathon, want we hadden ook vanochtend weer een blauwe lucht, volop zon. En daardoor was het afgelopen nacht ook nog wel aan de frisse kant, met op sommige plaatsen wat nevel of ook enkele mistbanken, zoals ook op deze foto's tijdens zonsopkomst goed is te zien. Maar die mist en nevel werden snel weggewerkt en het werd vandaag ongeveer 15 graden. Vanavond en vannacht hebben we een afwisseling van bewolking en het is niet meer zo koud met minima tussen 7 en 11 graden. En morgen krijgen we te maken met meer bewolking dan vandaag. Soms schijnt de zon even en in de avond is er mogelijk ook wat motregen. En begin komende week hebben we ook temperaturen van 16 of 17 graden. Maandag en dinsdag is het overdag meestal droog. Vooral op woensdag krijgen we te maken met regen. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met erin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van die afgelopen week. Dus heel graag tot zometeen.